Weet je waar ik nou zo'n hekel aan heb? Koude voeten tijdens het skiën. Ja heren, het is waar, wij dames hebben altijd koude voeten. Maar volgens de wintersportspecialist hier in Driebergen is dat helemaal niet meer nodig. Benieuwd wat hij te zeggen heeft. Hey Gert, ben ik nou echt de enige vrouw met altijd koude voeten op de piste? Heel veel vrouwen hebben koude voeten. Ik heb toevallig een binnenzool liggen. Mm-hmm. Het is een custom binnenzool. Die kunnen we echt helemaal naar je voetvorm aanpassen. Als die aangepast is naar je voetvorm, scheelt het ook heel veel in je bloedsomloop. Okay. Dus je hebt over het algemeen daardoor ook al warmere voeten. Maar als extra zit er een warmte-element in. Die kunnen we op verschillende standen zetten. Nou, op de laagste stand gaat die zeker 8 uur mee. En op de hoogste stand 4 uur. Het zit extern achterop je skischoen. Sivas heeft een schoen ontwikkeld die helemaal naar je voet aangepast kan worden. Ook door warmte. Hij gaat echt in een oven. Daarna zit hij perfect om je voeten. Maar deze schoen heeft een veel hogere isolatiewaarde dan de standaard binnenschoen. En dit kan je gewoon extern kopen. Al heb je een goede schoen, kan deze schoen daarin gemaakt worden. Nou, verder heeft Salomon echt een heel mooi product op de markt gebracht. Ze waren al heel goed in warmtevervormbare binnenschoenen. Dus een binnenschoen die werkt zoals aan een elektrische deken. Kijk, dit is hem. Enkel knokkel zit er echt helemaal mooi in. En dit is eigenlijk de knop waar we hem aanzetten. Dus hier zie je ook weer 1 stand, 2 stand en de derde stand. Nee. Hier werk je niet met een externe accu, maar een accu die in de binnenschoen verwerkt zit. Die hebben dan van je koude voeten af. En door het custom fit ben je ook eigenlijk van vervelende knokkels en pijntjes af. Maar we hebben ook dezelfde schoen voor heren. We werken graag op afspraak. Even iets anders. Als je een ski goed wil slijpen, dan heb je minimaal 20 minuten daarvoor nodig. En ja, goed slijpen is echt vakwerk. Nou, met een goed geslepen ski heb je veel meer kantengrip, draai je veel lichter en ja, en dan heb je veel meer plezier in je vakantie.